Ik ben ik ben lector op het thema kwetsbare gezinnen, kansengelijkheid en kinderarmoede aan Hogeschool Rotterdam. En ik heb het initiatief genomen voor dit symposium omdat het aanstaande zondag de dag van de armoede is. Voor mensen in armoede is het ook iedere dag de dag van de armoede, maar het is wel een goed moment om met elkaar te kijken van wat kunnen we daar nu aan doen. Hoe kunnen we de professionaliteit van mensen, van studenten, aankomende professionals versterken. En dat heb ik geïnitieerd samen met collega-lectoren van het kenniscentrum talentontwikkeling, met de werkplaats Sociaal Domein en via hen ook weer met Inholland. En er zijn allerlei praktijkpartijen bij betrokken geweest. En zo hebben we geprobeerd een puzzel te leggen van de belangrijkste thema's, een aantal belangrijke thema's, er zijn nog veel meer, die spelen rond armoede. En op al die thema's zijn we in de workshops de diepte ingegaan. Twee dingen die ik eigenlijk heb opgeschreven, wat we eigenlijk uiteindelijk uit hebben gehaald, denk ik, omdat het in ieder geval best wel centraal stond in de vele gesprekken die we hadden in de workshop, is dat je niet alleen, dus je niet komt als je alleen maar focust op het individu, op jij moet gezond leven, je mag niet naar McDonald's, je moet vooral heel veel sla eten en heel veel fitness iedere dag. Nee, daar komen we denk ik nog niet. Het is juist, vraagt juist een hele integrale, hele brede aanpak waarin we juist moeten kijken om gezondheidsverschillen aan te pakken.